Je zit er echt heel wat, hè? Ja, zeker. Een prutte vrijwilligers. En prutte bussen en prutte mensen die het helpen. Dus dat is alle jaren wel mooi. Ja. Hoeveel bussen heb je hem? We hebben 24 bussen hier lezen. Dat ben je wel heel trots. Is er een hele bijzondere bij? Ja, we hadden het superkanon, dat is dus specialiteit aan wat. En nou ja, die 24 bussen, dat is mooi eigenlijk om mee te schieten. Daar hebben we genoeg mensen voor, dus dat kan mooi zijn. Je bent van de bonk, hè? Ja, dat wordt nog echt belangrijke taak. Het met je wordt veilig. Nou ja, dus dat proberen we alle jaren om mijn bal te schieten en de bussen goed vast. Zodat er niks gebeuren kan, want dat mogen we net gaan. Je bent geen sprinters en geen lange afstandsrenners als de hikken erachter sjog. Nee, want we hebben hoop dat het een beetje vroeg is, maar het land is vrij wierd, dus het is een zware put omdat je heel dit heen wetter in. Maar ja, goed, dat is even net door, dat zelt als een matte. Hoe lang ben je nou aan bij de tarieding van zo'n festiviteit? Ja, we beginnen meestal 3 of 4 maanden van tevoren al wat de vergaderingen en de sponsors wat regelen en de muziek en zo wat. Dus ja, zo lang hebben we dat van tevoren wel regelen. En nou, het opzetten en al, dat doen we dan in 2 dagen. Dus dat gaat altijd heel mooi. Vraag is altijd, waar betelt het soks nou? Nou, we hebben prutte sponsoren hebben die ons helpen, waardoor de kon dit ik nooit al je zag. Nou, en de rest wordt van het feestje van familie. Je bouwt er een mooi feestje van? Ja, die hebben we nog. Verrassend dichtbij. RTV